Je wilt meer weten over pinball? Leuk! Ik ga je laten zien hoe je dat doet tijdens je bezoek. Op steeds meer plekken in ons museum vind je bordjes zoals deze met een QR-code. Achter zo'n QR-code zit een korte video die jou beter laat worden in het spel of een leuk stukje pinballgeschiedenis bijleert. Het werkt heel simpel. Houd de camera van je telefoon gericht op de QR-code. Deze zal hem automatisch herkennen. Vervolgens klik je op de link en de video zal automatisch van start gaan. Alle video's hebben geluid en kunnen met Nederlandse ondertitels afgespeeld worden. Ga daarvoor naar je afspeel-app en zet daar de ondertitels aan. Zo simpel is het. Heel veel plezier op ontdekkingsreis in ons museum.